Even het reden boekje even. $111. Nou, het is begint in dus goed 40 jaar verleend. En toen moesten ze een keer ik geloof het met Lutherdag wie 21 oktober of 1 november. Toen hadden ze hier een speciale kerkdienst. Dan moesten ze in de kerk spelen. Want hadden ze net een dirigent. En toen ik was docent aan Annemarie Verschuurman in Friendship. En we hadden een mevrouw op kantoor en die speelde hier bij het korps. En toen zei hij, Sjoerd, kan je ook helpen? Ja, zo is het in wezen begint. Waarom hou je er nou mee op? Dat wordt me wel vaker vragen, ja. Want ik ben net op. En ik viel me ook net op, maar ik dacht 40 jaar, ja. Ik geloof dat wel mooi. En ik kan zelf nog mooi beslissen. Dat klinkt als een heel verstandelijke beslissing, maar hoe viel het in jouw head? Als je wel de riep zit erin, dan giet er ik net weer uit. Elk instrument heeft zijn eigen geluid. Er zijn er veel te veel, oh jee, je komt er niet uit. Ik kan niet kiezen. Sjoerd de Boer is een hele lieve man. Hij is een hele belangstellende man. Een hele energieke man en motiverende man. En ja, ik kan een soort van hem leren. Kun je je voorstellen? Jij als riep zonder Sjoerd de Boer? Nou, soms wel, maar soms net. Vorige week is zo vaak ik de voorzitter van ja, volgende week de laatste repetitie. Maar Sjoerd, ja, en dan ga je die weken terug en dan kom je op deze dag en dan zit je hier jong. Maar eigenlijk bevat je het ik nou net. Dus hele Ieren staat al in het teken van zijn afscheid. Ja, je hebt een stikscroll in? Ja, we hebben Sjoerd vragen van, nou ja, wij willen graag dat er een stik gecomponeerd wordt. Het bestuur zei, jongens kwam bij me en zei van nou, dat vonden we daar als cadeau aan. Nou ja, een cadeau is dan dat krijgen en dan doe je er wat mooi. En ik doe er ook heel wat mooi, achteraf. Maar dan dacht ik, nou ja, dan krijg ik dus een stuk muziek. En dan hel ik het papier van het pakje en dan jouw ik het pakje weer om. Zo is wat. Het was eerst wat een pak gevoel, maar achteraf is het geweldig natuurlijk. Schitterend, ja. Gebeurt zelden. En we hebben het spelen op Zandje in november op concours in Drachten. En een heel soort publiek weer ik heel enthousiast door. Dus, En een eerste prijs. En een dikke eerste prijs, ja zeker. Dus het kon het beter. Ik vind korps mooi. Net alleen het muziekmaatje, maar ook het sociale. Dat is dat je tegelijk met hetzelfde bezig bent. En dat gebeuren kan met mensen verstandig en bij een verstandig. Je hebt echt wat opbouwd in die 40 Ja, jaar. dat is wel. Maar ja, met hulp van, dat is natuurlijk, je kent alleen ik net. Maar ja, er is wel wat te staan komen natuurlijk. Ik vind het heel mooi stuk, ja. Het past bij mij. Past ik bij u, bij het Welsrieper Korps. Maar ik denk dat is kast hetzelfde.